Bij Van Hek in Noordwouden wordt mijn mannenmacht werken om het transport naar Servië klaar te krijgen. 100 kilometer om metalen buizen en 20 grote waterpompen, liefst 100 vrachtwijnen vol. In het Servische Kalenic, in de omkrieten van de haardstad Belgrado, is namelijk na zwier stremingen in maaien een iepen kolenmijn vol roem met water. Liefst 187 miljard liter. Een ramp voor de Serven, want de kolen worden gebruikt als brandstof voor de grootste energiecentrale van het land. De kolen die ze nu gebruiken, die moeten ze importeren. Nou, dat kost een boel geld. Dus hoe eerder die mijn leeggehaald wordt, hoe sneller ze weer van hun eigen kolen gebruik kunnen maken. Hoeveel smiet dit Van Hek nou op? Naast dat je een heleboel inkomsten hebt, zijn er ook een heleboel investeringen. Maar zo'n klus als dit doet altijd goed. En globaal, wat ik reken mee horen? Het kost een aantal miljoen om zo'n mijn leeg te pompen. Van Hek kreeg de miljoenenopdracht nadat het bedrijf in januari inschakelen wie bij de grote oestremingen bij het Engelse Bridgewater. Door dat succes had het Friese bedrijf hem nou internationaal op de kaart zet. Ja, daar zijn zoveel positieve reacties over geweest. En dat is eigenlijk wereldwijd is dat wel, heeft dat zich verspreid. En zo'n klus als dit, het leveren van 20 pompsets die per stuk 7000 kub per uur kunnen verpompen met 7000 meter leidingwerk, dat zijn ook niet heel veel die dat kunnen doen. De verwachting is dat Van Hek na een week met pompen beginnen kan. De hele klus zal dan zo'n 14 weken doorje.